Ja, ik was bij hem ook zien. Waar heb je weggekomen? Abdul het maar die moet gegeven. Maar je ziet, Jos is zijn boek is bij je hoog. Jong, blijf je baan. Los voor Abdul. Als je niet zeker kiest. Ja, en deze Colgate. Niet aan pas niet weer detelsiepen. Nog eens dettelsiep. Als die jou wat die boek zo boog is, je moet die boek baarsiep bevat. Jij komt paar dettel maar zo rijk. Als je die 2, hoeveel zijn? 2 kilo, oké. Sorry, de meeste zeker dan die komt van Yusuf, want dit is Yusuf, s'avonds dan zo'n beetje camouflage. Yes. In Sylvia zei, zie je mijn Sasa brief kom aan. Die Sasa brief? Oh, die Sasa brief. Moet ik mijn brief komen aan? Ja. Waar kan ze doen? Ze kreeg me Abi. Abi Abdul, ze kan mij daarmee draaien, ze kreeg me aan zo toe, zo op. Wacht, hoor ik. Chris, die Sasa top aan, dat ik goed mijn brief. Hoe zeg je waarom ik mijn brief kom aan? Enige die van Aziza net wil. Echt, dat zo maar nou. Aziza gaat ze gezellig af hier. Ja, jong, mijn oor is schoon. Je zo mij labben aan. Niet broer, Aziza. Hier aan. Kom maar, kom hier eens nat. Kom, kijk hier. Zie die tong maar zien. Niks. Uit mijn oren. Hier, jong. Is zo, kan ik niet lekker maken? Nee, jong. Jij is bekommerd door mij. Hij die wat die school is, die blij in je baan. Ik doe baan met paybrief. Oh, als ik nou dier is. Als ik nou dier is. Ik word bij een dokter het pad toegekomen. Kom je top aan trekken. Hier zijn wel iets dat je trekt, boys. Ja, je blij in je kinderbaan. Maar even jou een groot mensen zijn zaken aan mij. Waarom hoe Sylvia gezegd moet ik nou enige te komen? Enige dit van Aziza niet wil. Ik pay me zo voor mijn braaf. Maar oké. Waarom? Ben jij goed is? Zie is nou in mijn briefloopbaan. Ik wil horen als ik recht weg. Of als ik diskandier of schijnsdier. Maar ik over je bord. Waar is die zien voor jou? Oeh, yes. Kom een beetje. Ja. Hoe kom ik die daar zo af? Ja, maar die paybrief. Ik zei die paybrief, zei ik, als die dieren wagen, die brief, je hoort maar ik zei, ik heb die dieren gekomen, ik is die dwars, ik is die schijnsdier. En wanneer kan ik het zien, zo? Nee, waar wil je tegen je horen? Ik zei, ik is die dier, ik is schijnsdier. Ja, die kon maar, die brief draait dit globaal, het is een gravide, het is een verlies aan het met de winst geweest. Boeta, wat? Hier staat niks. Hier heb ik niet dier gekomen. Hier, je hoort me zo zeggen. Ik heb niet dier gekomen. Jij loer nog. Jij hoort in die perse bek. Ik heb die recht gekomen. Hoe is dat nou wat zeggen? Wat pees is dat nou weer? Van mijn guavas, Jan Spiet. Oeh, voor een wonderlijke ding. Wat zeg? Wat zeg? Nog eens voor een wonderlijke ding. Wat zeg? Wat zeg? Ja, nog eens voor een wonderlijke ding. Waar hier? Waar voor boeta nog eens? Ik is dwars, dear. Kom en zie, kom. Jelle, 4000. Hey, ik is dwars, dear. Dwars, dear. Aan de kant, hey. Ik is dwars, dear. Jelle is dwars, dear, voor mijn guaf. Hij mag jullie mijn guaf komen uit hierbij, hè. Hier, die guaf was er niet diep voor je sok geweest. Dat wil ik ook. Ja, het is dwars, dear. Wat voor boete heb je voor een wonderlijke ding? Die dan komt hier strijden. Papoelens. Die dan komt hier bij je. Boete werd mij achter dier ook afgetrappen. Hij heeft dier gebreekt. Hij heeft die getrapt. Hij heeft zomaar net dier getrapt. Tuurlijk is dier bij Sasa. Maar de dokter ook zeker met guaf zijn te zien in hier wat. Die guaf lijkt zo'n prima skrit. Die kan niks meer moeten maken. Hé, Chris was hier. En hij was gezegd, nou maar stil van mijn guaf pijn. Dan Boeta. Hij gaat mijn pijn gafle. Nee, Boeta. Als moet ook maar die gang laten los op pijn zo lopen gafle. Als het alleen gaat lopen papieren goed, ja. Dokter, nee, dokter. Nou wil hij mijn pijn komen gafle. Jij gaat net zien, ja, die keer kom je een beetje meeltjes in. Jij zal eens niet af komen meer. Hé, kus dwars dier. Ja, lekker plankje. Hij met die hele dier gekomen. Ze staan er weer. Hoeveel boete, jij voelt nog aan sleer voor die ding.
Ek pay vir 'n wonderlike ding. Die ding maak wonders. As nie jou wat op pay. Wil jy so kwaai op jou drukkie, jy is ook onpadvaardig. Ja. Hey, Christmas hier. Jy volgende maand sal ek sê vir die lyn. By F&B, how can I help you? Staan die vrou sê vir pan 4,000 something. Christmas hier. Hey, ek gaan weer! Ek gaan het maar. Hey, ek gaan weer die dokter sien. Toe sê die dokter, dit kan van jou. My sister, hy is vernieuwd. Die kwaad van jou is vernieuwd. Sy boetie te rof met die ding geweeg. Maar so raad jy ek